gevestigeld sigaren. En als kleine verrassing, het nummer geven sigaren, die stinksigaren. Benny zal even rondgaan de doos doorgeven. Ik zou zeggen, degene die een sigaar wilt, pak een sigaar, geef door. Stijg achterop, wat naar achter die krepje ook even komen. We wachten even tot de doos leeg is. En we steken allemaal de sigaar op en dan gaan we met dit nummer beginnen. Dan wil ik degene die als laatste de sigaar in de hoed heeft gepakt, de doos omhoog stikt, dan weet ik veel dat we weer kunnen beginnen. Ook nog geen rondmachine steken. Flink zwamen. Onderleg je over de sigaar. Blijf hem rond eten, jongens. Op een terras, gezellig met tegen de zon. Gun met de kerel en zo is wie het begon. Houdt in de zwijgel en strijkt zich zo'n rook aan. Ziet voor de brands weer ook niet nog eens wat in de zwaar. Goed laten regenen. Eigen stil. Zie je, oh, met je spaar, oh, nu steeds de nood in de wind. Snap ik dan weer een stap bij de wind. Moeten nooit met de ogen de naast en naast met de lucht, dat die van zich uit. Zo je hand van het trek om de lucht, en trek zich van de lucht. Dankjewel. De steenwoord is dus de